Ja, omdat we niet zo weten hoe jij was. Zouden jij nou nog eens naar de kant gaan? Ik kan het ook niet op de buitenkant. Soms worden we bestaan. Nee, maar hij is allemaal voordeel van dat. Ja, het voordeel van dat printje in principe, wat je krijgt, kan je in principe alles instellen. Dat is de dode hoek van de trekker.